kunstenaars, de Hogeschool voor de Kunsten. En sinds september hebben zij een nieuwe opleiding, Circus Arts. En in deze opleiding worden studenten opgeleid tot circusartiest in de breedste zin van het woord. Dus of dat nou leeuwentemmer, clown of jongleur is, ik weet het niet. We gaan nu kijken. Hoe vind je de opleiding? Een goede opleiding. Het eerste jaar natuurlijk. Je kan nog geen wonderen verwachten, maar in principe is het een compleet pakket wat je aangeboden wordt. Heb je altijd bij je circus gewild? Nee. Nee, ik ben pas mijn 18e begonnen in principe met circus. Ja. En waar ben je toen mee begonnen? Met Diabolo. Ja, mijn zus of zo. En hoe ben je daarbij gekomen? Een vriend van mij die nam eens een keer in Diabolo mee en toen was ik min of meer de lul. En hoe zie je jezelf over 10 jaar? Rondreizend in een caravan? Nee, wel rondreizend, maar niet in een caravan. Waarschijnlijk gewoon met een koffer naar Schiphol toe. Nee, ja, geen idee. Ik bedoel, wie weet. Waarschijnlijk heel erg white dress, maar okay. Ik wil wel rondreizen, maar met een theatergroep, geloof ik. Dus met, ja, ook misschien met, ja, het liefst ook wel met dansers en met muzici. Maar ja, het liefst een theatergroep die, ja, een beetje mime is, die echt met zijn lichaam werkt en daarmee dingen probeert te bereiken en te experimenteren. Nou, dat was het toch? Ik ben erachter gekomen dat het circusartiesten zijn geen leeuwtimmers, zijn geen clowns. Het zijn ook geen domme spierbundels, maar het zijn echt mensen die echt gewoon keihard werken. En hun eigen specialisatie uitbouwen naar een droom wat voor hun circus is.